En dan gaan we verder met de musical Gabriella in Rinsemegeest. Vanaf september 2024 wordt er in Rinsemegeest het werken aan een prachtig musical, Gabriella. Het verhaal van deze muziektheaterproductie is inspireren op de Zweedse film As It Is in Heaven uit 2004. Met universele thema's als saamhorigheid, vertrouwen en de kracht van te gerne jongen. Precies deze thema's worden nog zichtbaar in de meerskip van Rinsemegeest en dat al je terug via Marines. Zij is kerkelijk werker van de protestantse gemeente Klaarkamp in Rinsemegeest en de bedenker van het hele project. Via is begonnen in 2024 met een liedsteam en inmiddels zijn er meer dan 120 deelnemers bij het project, had ik begrepen via. Ja, klopt, inderdaad. Welkom. Via is hierbij in de studio. Dank je. Welkom. Dank je. Wat leuk. Dus het is eigenlijk een heel groot project op dit moment. Die hebben een aantal datums dat je hem de uitvoering doet van de musical. Alle kaarten zijn uitverkocht, als ik het goed begrepen heb. Ja. Dus dat zijn al je goede dingen natuurlijk. Ja. Ik zou eigenlijk even maar waarom willen naar het begin van het project? Hoe best bij het idee kwam van de musical? Nou, ik heb ooit 2 keer zelf deelnemen geweest in een musical. Dat wie Jerenlien in Bakveen en in Ljouwert heb ik het als beroepskracht sinds maar bij Tjerke ook een keer mij organiseerd. Ja. En ik wist wat er dan loskomt in Meerskip als dat mij elkaar doet. Hoe leuk dat het is en wat voor baan dat het schept. En ja, dus sowieso wie ik daar al heel positief voor. En toen kwam ik 8 jaar ongeveer te werken in Rinsemegeest. En ik leerde het dorp kennen. En Rinsemegeest is een hele mooie meerskip. Meestal ben echt op elkaar belutsen, maar het is ook heel Fries. Dat is echt een heel leuk aspect erover. En ik dacht eigenlijk al heel gauw van, nou, dit is bij uitstek een gemeente om ook eens een keer een musical te doen. Maar ja, de eerste jaren kwam dat er eigenlijk nog net van. Zo van, je moet inwerkerijtjes is, maar er is altijd wat bezig is. En toen ging mijn vorige collega, predikant Gang Fort, toen ben we hier vakant geweest. En toen Heli kwam mijn collega Hille Vlasman, die werd mijn eigen collega. En die zei eigenlijk al vrij snel van, doe ik nog dromen? En toen zei ik van, ik heb nog wel een droom. Ik zei, ik zou nou heel graag een musical organiseren willen hier in het dorp. Echt voor het dorp, is maar. Dus net alleen beperkt tot het kerkelijke meerskip, maar echt gewoon met het hele dorp. En toen wien we eigenlijk al heel gauw eruit. Dan zeiden we, dan gaan we de ruimte van meidje. En het kerkerie hier met mij. En toen hebben we een winterskoft besteed om het warmmeidje van meisken. En de boel onder rol te brengen. En organisatorisch in elkaar te timmeren. En meisken te werven. Ja. En aan het winterseizoen hebben we oefenen en repeteerd. En de komende weken hebben we uitvoering. En van mijn beeld, hoe groot is je gemeente? Hoe groot is de kerken, zeg maar? Hoeveel mensen zitten daarbij? De kerkelijke gemeente zit ongeveer om 600 mensen, zeg maar. Dus je bent daar begonnen en echt die mensen al je enthousiasmeren eigenlijk? Of de ik heb vorig februari een filmjoen georganiseerd in het dorp. Mij die film As It Is in Heaven. En dat wie ik met hier het moment als toch dit maar dat ik de musical worden? Dat wist ik vanaf het begin. Want die film hier dus showen toen in 2004? Die film heb ik inderdaad in het verleden alles showen. Maar in 2024 is de musical Gabriella opgevoerd in Rottevallen. Ja. En ik hier wel in de holle van als ik voor het dorp iets wil werd iedereen instappen kan. Dus gelovig, ongelovig, maakt het niks uit. Dan maakt het net een musical wezen. Staat heel vaak door het kerken die wordt van een Bijbels persoon. Want dan werp je een soort van drempel op. Nou? Ja. Dan denken mensen van, daar hier ik net bij. Ja. Of, dus ik zag naar een verhaal wat universeel is. Met wel zingevingsthema's in zitten. En daar wie dus ook al een musical van maken. Ja, en dat ontdekte ik in Rottevallen. En toen dacht ik, ik hoorde de film. Ik denk, dat is gewoon en wie free is. Dat vond ik heel belangrijk. Dus eigenlijk voor alles in elkaar. Ja. Mij die filmjoenen dan. Ja. En nog sterker, de regisseur van Gabriella in Rottevallen. Dat wie André van der Bijl. En we wennen die.
in Rinsemegeest. Dus toen kwam alles bij elkaar. Dus toen werd eigenlijk van, nou ja, dit is perfect. Ja? Dat hij hit dat wol, maar dan zullen we de koning te riek wezen. En nou ja, hij wil het ook nog. En dat is lukt. En het is dus mijn liedgroep begonnen. En dat is nou een heel groot project worden. Er zijn al 120 mensen bij belutsen. En ik denk dan dat dat acteurs binnen, maar ik mensen die achter de schermen werken. En op alle vlakken. Hoe is het om die hele groep bij elkaar te hebben? Ja, dat is prachtig. Er is een koor van 60 man ongeveer. Een cast van een dikke 20. En de rest van de mensen zijn mensen in de bouwploeg, in de catering, kap en griem. Al die dingen, alles eromheen. Dus er zijn heel veel mensen die het of achter de schermen of op vlieren maaidoggen. En dat zijn dus de gelovige mensen van de gemeente, maar ook mensen die net bij de gemeente zitten, die gewoon bij het project belutsen. Ja, het is gewoon echt van en voor het dorp, maar ook uit de omkrietenwijs is. Maar wat leuk. Dus echt dwarpjes eromheen het dak komen mensen bij. Het had toch een onderzoekende werking gaan blijkbaar. Ja, daar is heel wat losmaken dus in het dorp. Ja, dat is wat ze. Heel knap, heel knap. En nou ben dus de komende weken is de eerste de première, had ik begrepen? Ja, wens is de try-out en die is voor sponsors en vrijwilligers. En dan Tonsi hebben de première. Dan vreten Jan een voorstelling en zaterdag 2 keer meisjes en jongens en snijden 2 keer meisjes en jongens. In totaal hebben we 1400 kaarten verkocht. En de locatie is in Rinsemegeest zelf? Ja, in de WMR-lood. Dat is extra leuk. Zo van, de WMR, dat bedrijf had ons omarmd, zeg maar, van ons welkom heten. En er is een heel theater gebouwd voor de musical. Ja. In een lood van de WMR. Ja. Wat goed. En nou binnen dus geen kaarten meer beschikbaar? Nee. Is er wel een wachtlijst? Binnen mensen die op de wachtlijst kennen? Nou, als er eens een keer iemand is die het zei van ik kan kaarten oor, dan zitten we van nou dan maar op een Facebook site is maar en dan gaat dat de gauw nog weer. Dus mensen moeten eigenlijk Facebook goed in de gaten houden, maar de musical is maar feitelijk ben ze eigenlijk nog al een beetje te laat. Daar hast heel wat losmaken in Rinsemegeest. Ja, supergoed. Ja. Hartstikke bedankt voor die komst naar de studio. Heel veel succes met de komende vaststellingen en een goed weekend. Ja, dank u wel. Nou, heel leuk dat je wezen mag. Zeker.